een applaus. 1, go! Moeders aan. Rechts peddelen! Ja! Nou, waar jij? Ja, goed zo. Ja, 1 kaartje maar. Oké. Ja. Dit klinkt wel serieus. Ja, dit is serieuze voorbereiding. Wij moeten de kapper goed bij hebben, want dit is het FK en dan moet je toch de kapper bij hebben natuurlijk. Ja, Bok en Holle is in principe een speeltje voor, ze doen dat in het zuiden van het land op het moment dat het bokkenseizoen begint, in de Jest. En dan nodigen ze alle kroegeigenaren uit en hun beste renners om met een vol blad bier een parcours te rennen, een hindernisbaan. En degene die dan het meeste bier in de snelste tijd weer ombrengt, die wordt kampioen. En wij proberen die titel naar snel te halen. Wij zijn erg benieuwd. Wij ik. We zijn van België. Uit België? We zijn hier met de club op zeilweekend. Op Zeilweek? Ja, we zijn op zeilweekend. En jullie dachten van, wij hebben wel zin in een biertje? Nee. Nee, dat niet. Je moet krachtiger blazen, hè? Weer terug. Je gaat er automatisch Belgisch van praten, hè? Ja? Toch? Maar gaat het goed? Ja, het gaat goed. Je moet alleen nog even door het regeltje heen en daar. Heel beheerst. En jouw functie is Joert? Ik ben jurylid hier, hè? Dus ik moet zien hoeveel strafpunten of ze alles goed doen. Ja, dat is Jen. Heel goed. Ja, super. Waarom ben je als jurylid dan? Ja, Wat ben jouw kwaliteit? Ik ben hier in Gariep, dus ja, gewoon Gariep, dus ja, daar moet ik gewoon helpen. Hè? En ik ben normaal in het werk, moet ik ook altijd beoordelen dat alles goed gaat. Dus, ja? Ja, dus, wat voor werk doe je dan? Ik werk hier met een hele grote bierbrouwer. Oh, shit. En ik zie nou alles een beetje veilig gaat. Nou, hier ik. Nou, dat valt zo langzaam uit elkaar. Ja, dat moeten we straks even wat mee doen. Jel, ja, bloed nerveus ben. En hij zegt wat over de wedstrijdkleding. Ja, maar hij zijn nog pas door de snelheid van het wetter. Goed. Goed. Ik heb het idee dat het net heel warm is. Nog mij. Extra punten. Is je doen nooit toch? Hier is zeker nog nooit, toch? Krap! Hoe is het gevoel? Ja, 2 ademstoten te weinig, maar nee, dit was top. Dit ding, als we het gepland hadden, als een trein. Ik denk dat we de prijs in Friesland hadden. 1100, 1200, 1250, 1300. Het werkje wordt beloond. Hatsa! Hey, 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 hey.